Belgische hitparade wordt ermee overspoeld. En de belangstelling in het buitenland neemt snel toe. Een paar jaar terug ontstaan rond in de Antwerpse vrije radio's en trendy discotheken. Nu een waanzinnige rage geworden. Zo heeft zich als een virus gespreid. Bepaalde discotheken zitten elk weekend afgeladen vol met een uitzinnig publiek. Verstopte fans dragen aparte kledij met bijhorende attributen. En ook uit het buitenland komen ze naar hier afgezakken. Voor ons is het zelf onbegrijpelijk dat zoiets dat in de discotheek is ontstaan, zo'n vaart nam, die platen komen. Maar ik denk wel dat het gewoon is de nieuwe generatie die iets, een eigen identiteit wil. En u zegt, die new beat is voor hen de muziek waar ze zich echt kunnen op uitleven. New beat wordt gemaakt door een beperkt aantal Belgische muzikanten, veelal onder verschillende groepsnamen. De muziek is eenvoudig, monotoon, met loodzware bassen, maar met een verslavend ritme. Nauwelijks teksten, wel kreten. Ik denk al wel dat dat al een tijdje zal voortgaan. Het is al meer dan een jaar hier toch, alle weken. En, ik vind dat wel goed. Het is geen alleenstaand verschijnsel, maar een onderdeel van een internationale beweging van elektronische dansmuziek. New Beat, een omstreden verschijnsel. Voor de aanhangers de ultieme dansmuziek van de jaren 80. Voor de tegenstanders een raad van korte duur, commercieel opgeklopt en zonder veel inhoud. De muziek wordt al te makkelijk aangemaakt met goedkope elektronica-apparatuur, zeggen ze. Iedereen zelfs die er tegen was, ze gaan allemaal proberen van een New Beat plaat te maken. Maar het gevoel, als dat niet in de plaat zit, ja, dan mag je zoveel proberen die beat na te bootsen en samples te gebruiken. Je moet het gevoel erin leggen. En ze denken maar, oh, het is allemaal gemakkelijk. Wel, maak er een.